contrema. Me kiwi konteri, mama nanga papa ingi. Fosi contrema. Me kiwi konteri, mama nanga papa ingi. Oh, me ingi bene de fosi contrema ti de nomo. Me kiwi kombegi, mama nanga papa ingi.
Voilà, alla NGI Prodo mooi. Goedemiddag volgers, goedemiddag in het buitenland. Goedemiddag Wisranang Lobby. Udebaka, aan natuur ma krachti. Ik heb een kiesvoer krachti van nature. En aan nature ook takti de. Ja. Groet iedereen, ik zie uit jongen, dus Malaya of Friesland. Ik mag een beetje. Ik zie Den Haag, Ramon. Jongen, Friesland, Spanje, Filipijnen. Jongen, Suriname is overal, hè? En toch de Suriname ook weer. Wat aan ego boom? Gaat niet goed. Iedereen klaagt. Andere mensen spelen Carranza. Ministers spelen eigenaar van ministeries. Er wordt niet geluisterd naar directeuren. Er wordt alleen geluisterd naar familie. Ja toch? Maar goed. Hoe debaga? En mi draai op goed is speciaal eigenlijk die yogi er, hè? Yogi. Im sabi yogi DNA let VAP. Mo begin aan UT de. Wat ik kon leggen uit. En ik denk, alle de volger naar een Libis machine. Van je lee. Je liegt. Yogi, je vergeet. Je vergeet. Dat je hebt leppenlezers. Sasap lees lep. Maar isabi yogi, mine ge you as schuld. Mi wa actie mi volgers, om mijn jari VHP ei bestaan, om mijn jari NPS ei bestaan, om mijn jari de Europartij zijn bestaan, maar KTPI, niemand praat meer over KTPI en zo. Maar de toepartij is het, om een jari de bestaan. Dat te wan praat of me, een taki, dat man ook kan uit de woorden, want aan mijn Nederlands slecht, dan moet je naar de geschiedenis teruggaan. Dan go helemaal terug. Yogi, na alle de DNA-leden, ugo luka geschiedenis in de politieke partij Saudi, fos in laf trouwang. Fos i begin make video voor potap Facebook no na social, Facebook, YouTube. Begin go luku in je partij. Pe aschulde. Tak tide omem ching voor Nikeri, omem ching voor Bronsweg, omem ching voor foto. Noma studeer, noma kis scoro, omem ching we onmoedig, want na nepotisme. En ik moet mijn familie en mijn vrienden zetten. Begin luku de sandati. Voor we onmoedig libisma. Voor we onmoedig de jongwang. Want zo smasau sabi. Want koninkrijk der presidenten, de ning. Koninkrijk der vicepresidenten, de ning. Dat zij je verwacht. Dat om een jari politiek partij de. Uluku onderwijs. Ugona in de resorten sop chinegwa scoren, sop chinegwa go leri. Nee. Want ze zijn altijd hoorde dong. Want go leren dat eigenlijk met een pakket en een pakket en ik ga voor jullie verzorgen hoor. Ja, NPS gaat voor jullie zorgen, VAP gaat voor jullie verzorgen. En de nieuwe politieke partij die ook bijna een aantal jaar, die doen hetzelfde weer. Die doen hetzelfde. No change. Niet eens out of the box. Maar wel lafo.
Isabi in brashong, da may potwa tolak gide trio. Wata manamata ka poto jisi sobong. Da dena mus potwa tolak me ka mataki. Wata matak drisano mo, onderwijs, gezondheid nga. Dus aman aftak voor het maar duidelijk gezegd. Dat we Peru 68, lek unot lafu unetak next. Maar yogis mij lees lepera. Smile lees leper. Ik sabi, mi mopai to organisasi. Fuluku body fusma nanga lees leper. Era? Dat we afstand voor 25 kilometer pees dong nona camera met shi en met leesi. Voorzien dat in knap wat 10 meter voor lees hama lip. Maar techniek, dat is zo vaak bij jogi. We Peru 68, maar je ne schenkt dat je verdedigen wat politiek partij. Zo om een jaar ook toe de in Mama Sranang. Dat we laflibisma. Dat men leest de reacties op Facebook. Ja, we kunnen niet ongeschoolde plaatsen. Want trouwens tak Milo geschoold. If unulik politiek wat pot demandisi. En aan mijn sabesani, hij wordt gedragen door op respect toe era. Om op respect toe. Dus no kon tak you be wama bel you en je be film want je be takanga man tak video of so sani. So kuterwals verhaal we verteers ma. We hoor des ma sana techniek, sana sabi des ma dat we hoor voor de gek. We moest tapu nanga de so chinengere sanfunu. Tap nanga je tjes sani. Era? Want volgens mij unaf zoeken fara. Zo is me een brief bepaalde materiaal tatkaru bepaalde gedierte. Want dat is dat na zo weggedrag usrefi. Ja toch? Zo, volgers. Ai my god, jongen. Prijzen gaan stijgen. Weer een gasbommen kring, olie ook kring. Voor EBS met takken vanaf april. En we zien dat no pas de ma wiki in DNA. No pas ma e brief me. Nanga watuma misa met de bezig vanaf april. Met Kamer van Koophandel contacting. Want de trouwen de mema veni wat de mannen bellen lekkers voor een regering. Dus de mannen hebben op de bevredigde functie. Want ze krijgen 3 en 4 salarissen. Dus de mannen hebben wat takkie. Nee, het is goed hoor. De tarieven zijn goed. Maar mijn breedte. Tak op potat druk. En una bedankt meer. Una bedankt ook voorzitter Kamer van Koophandel. Una bedankt as een VP Amarali. Want uno saps ma idu de roko bakasi. Maar mijn breedte tak DNA. Meneer Assis Gayadin. Srefshi. Tak so de Hanuman sa de na ABS. Want je want to Hanuman sa de na ABS en mek tarief voor chirachi volk. Maar mek de kong na een echte tarief. Mek de kong na een echte kostprijs. Sa uno reken uit. Na de pakira. Dat dem kon bewijs. Wat smannen bij een brief me. Tembe tak vanaf april. Mi taking tak de mo chirunu. No gasbom e kong. Gas op een prijs. Telesuur op een prijs. Ano eenmaal. Ano tweemaal. Ano driemaal. Check tapa. Check. Check. Maar kan een verhaal. Telesuur 37 miljoen of 40 miljoen de lassie. Bewijs van lassie. Bewijs om een money voor a telesuur. En telesuur. If you not bewijs, me op bewijs you wel. Me op bewijs you wel. Dat we voor a telesuur dapen. Dat unop chimang,
muskopai de sansa we furu. We tan fura vallen. Dus no iwa pura verlies. Voor alle de telefoon staan er de 15 of 20.000 ambtenaar. Unup chima muskopai. Unup chima sa binnen woman heb je buitenvrouw, binnenvrouw, buitenkind, binnenkind telefoon. Dat unup kopai. Telesur, pota draai. Pota uitdraai. Draaien giring. Potenja volk. Gisma we pai telefoon. Potenja volk. Dat keren de minister van Buitenlandse Zaken. Zoveel moeten ze betalen. Minister van HI. Zoveel moeten betalen. Minister van dit. Zoveel moeten betalen. Pota lees. Dan im contact aan volk. Want telesuur na van nazi. En van een serie bagi China. Want dat weten we ook nog niet. Want dadelijk even een paar China, je ziet om een bedrijf ook in China aan. We zoeken breaking news, no? Bedrijf, dadelijk een bedrijf. We moeten go zo door voor een paar de paiman voor China. Dat je ziet per staatsolie ook, je ziet per telesuur ook, je ziet per havenvoerstrana ook. Check it. Mensen moeten geen breaking news meer verzetten, want ik snap bij dat asas. Ano breaking news Jimmy. Ade let bakau kay kong. Dus zo trots dat we gaan zijn. SLM mekong. SWM mekong. Telesur mekong. Dadelijk je jere China wow. Havenotron Shama hou. Jere? Dawa kisu strefi. Tak jere no hakre bankwe. Da jere ane China NV Bank. In Suriname. Teki ailuku. Breaking news ulobi tok. Ulop sensatie tok. Asobe laf mi tok ABS amase lau. En dan sap say taki. Maar ook per Hanuman de. Per Hanuman voor ABS de. Meka collega tapte. Ja, en de tarieven zijn uitgerekend vanuit een bedrag. Ja, ze zijn uitgerekend uit een boevenbedrag. We Queensa volk namelijk aboma. We Queensa volk, dus aboma komona deki. We Queensa volk. U Queens godoro. Dus masano sama wiki. Uno wiki era. Uno mus wiki era. Utans ribi. Utans ribi. Ay, ay, ay. Kom drie mapchi watra era. Regerin. Goluku dape aset. Sma, hoge bloed. Hartprobleem. Sa baka. Watra baka dat de kiswa soort vallende ziekte. Zo vara keren disi. Stress. We volgen een page. Dat bijna alle stranen vrouwen naar alamang. Hij zoekt goed uit het buitenland. Man zoekt vrouw in het buitenland. Hi, ik ben vrijgezel. Ik wil weg uit Suriname. Ik kan hard werken hoor. Goluku ding. Goluku om een vrouw. Hij zoekt goed. De no stranen maar morera. Nee. Ik zoek een buitenlandse man. Ik heb 3 kinderen. Ik wil weg. Want dat kon er niet draaien. In elkaar is masker. No one surviving. Go luku om een vrouw regering. Go luku om een ching. No man was koromoro. Regering. Dat we last money. We last money. Tra minister effectief gwa Dubai. Minister HI. Wan gwa Dubai. Ik moet naar Dubai. Handels, ik moet naar Dubai. Ik wil Dubai zien. Mijn man heeft een auto. Ik heb mijn man als tuinman genomen. Ik moet naar Dubai. Ja toch? Ministerie van HI no. Minister van HI. Tekwagi. Ze moest doen prijscontrole. Dat de no leefwacht. Want een prijscontrole no mag de. Dat minister is pura wagi. Want ik moet naar Dubai. Ik moet met mijn buitenman naar Dubai. Ik moet met mijn binnenman naar Dubai. Ja, daarvoor vechten we. No beleid no de naar HI toe. We kunnen naar HI bakgaan. We kunnen naar HI. HI, minister,
Nanga ala de stichting via de NVV. Usap saya do. Usap saya do. We weten toch wat je doet. Dus isap sa mo do. En met de in voorbereiding, volgers. Met de baka 2-3 wiki. Dan moest koi vast programma of medici go een tra locatie. Pemo karsma kong. Wat anom gestak na mi wang a probleem na nga regering disi. Mo chow hoor en weder hoor kong. Mo kaarde kong kom ik de lego uit. Volgers. Abra 2-3 wiki dat systeem dekbaar. Dan mo kar minister LVV ko bijvoorbeeld. Of dan een directeur LVV. Mek de ko collega uit na nga was maar voor een organisatie. Want sanne ko boom. Want zo alasan mo emotie bepaalde voor bepaalde rechten als geweldig gaat. Geen malamoer chocolade mars anego. Anego na nga verkoop. Anego na nga kondre. Ane waka. Ane waka. Maar fure. Corruptie. Ego anga doro. Het gaat door met corruptie. Men stilt nog steeds. Alles wat ze agestak bouta. Soorten man van de man kon voer moro jong. Dus eigenlijk bouter ze nou aan zilver. Regeren, komt dat trouw. Regeren bouter ze bij zilver corrupt. Maar gersta die zei trouw go to diamanti corrupt. Hoe dat op een redden Suriname? Er is niets gedaan. Ik kan toch zien bij HI. Kosten om een Prado te maken. Wanneer nieuw Prado die mijn boek 50 doet zo galo. 50 doet zo galo. Voor mij kwam Prado. Voor een minister. Trouwens aan 35.000 galo. Voor service. Ja. Tra ministerie uit ik 45 sma. Naar Roko 50 sma naar Roko. Alleen maar familie en vrienden. Mensen onder AO 60 jaar. 70 jaar. 73 jaar. Dat van jongen ook van jongen oleri. Mokara minister diskom. Te opiki. Dat minister moest leggen. En van toe en van het troe. Want ik heb toch documenten. Ah ja. Jongen, de sang. Jongen. Regering. Kom naar tak president. Regering. Mine sapt af je play Machiavelli. Maar anno 2020. Ano Rocco. Met tegono. Want if je hoor wisseren en zo voor de gek. En je denkt dat sma breni. Sma neshi. Voor de beesten en alle soort. Pot disi, pot dati. Una no een beleid. Er is helemaal, no tap no one ministerie, no een beleid nemeki. En if ons ma mek beleid, dan je kotas ma futu. If ons ma tak a waarheid, we puras ma. Eigenlijk, dat lijkt LVV toch. LVV kan gewoon valk zijn. A minister die zie. Tangano anaman tegi mi ete. Anaman tegi mi ete. Tak a 50 miljoen sa prati. Anaman tegi wisra na ete. Tak yere no. Fawa ka na nga sama money. Isaw samo do. Wadalak agersak na miwa o takitok. Oto agora ni keri agiwa he show. Da me kwasot
een kabinet, wat soort organisatie voor rijstboeren en dat ook geen malle moer voorstelt. Next, zo show. Ama giwa hair show ja. Wa hair show. Tak amai huldig landbouwers en dit en dat en samap geld en dit geld. Zo voerman. PSC a community. A PSC, no. Ram Suknandan. Suknandan, no. Voorzitter FIAPS. Nanga Jigo Rodriguez. Penningmeester voor FSA. Colleg a volk uit. Colleg de landbouwers uit. A money samap. Maar leg uit. Een money dok toe. Dat colleg me uit. Mi wan sabi. Pere money. Smaikis de money. En sanasani. Want met je weer praat. Rugspuit. Zo sani. Brush cutter. Loso show. A her money sa we decoreer. Ube kan jiwang wan landbouwer a money dati. So waste kapitaal. Alleen maar waste. Isabi, dus against taki beleid Nodena LVV. Ja, en de landbouw gaat goed gaan. En de landbouw is nu geweldig. We kunnen weer exporteren met halve was inspecteurs. Want je wilde die inspecteurs diploma geven. Maar het is ook niet gelukt. Ja, wie in de wereld in 3 maanden weer inspecteurs diploma geven? Waar? Hoe? Vertel. Vertel. Je hebt niet eens je watermonitoring kunnen doen. Je hebt nog niet eens je landbouwers in kaart gebracht. Inoma moniteert de landbouwers voor je eten. Dat je tak over chocolade Mars naar LVV. A vorige regering cassava fabriek. Van mevrouw Nembaka, Mikado. Taka hora cassava fabriek a meketak. Voor mij in stond zij draaien een cassava fabriek boei na kondre. Abet takurusantu era. Mevrouw Tanya. Van mevrouw Nemba. Mevrouw Tanya Lewanyu no. In geval, usas pa metaki. Ja toch? Na voor mij in stond in hora uwi uma fusranang of wisranang. Wisranang umano. Zoals aan. Gebruik me niet eens. Maar goed. Uma fusranang. Sorry. Kan je oma kategi me. Isabi? Dus, minimaal begrijp. LVV voedselschuur, we exporteren dadelijk jere. Je jere om een groentokeur af. Je jere om een mando dupeer. Teki ailuku. Tangano minimaal kies me briefje etere. Minister, omdat minimaal kona service station PD, want in een kona service station fida pe moro. Na pat foanika. Want hem heb samen Lucas service station. Maar in de service station. Kom me filmi. Live me wan gang ay dape. Te de service station for you. Era? Of te de tap de wan de vis bot of you. Je go varen, go chillen. Dan de vis bot of you. Ja toch? Want je hebt ook visboten. Want dat je wan. Want je ontvangt zo'n directeur voor visserij. En de tra-directeur, dat is belangrijk. Want de tra-directeur, je pot je tweede rij. Dus in plaats van alle de directeur, je takken alle de directeur, want voor jou is alleen visserij belangrijk. Voor jou is alleen hoe ik zeel kan nemen, hoeveel vissersboten, de trollenboten, van mij kan poerwan toe, dat mij mek wat ik een vergunning, gim strefi. En mijn juring. Dat je belooft Guyana, 150 boten vergunning, je saptak anomang. Want ineens in een sap de man, sang, you deki tak ibe sabi,
Dat de maar euro gine Guyana man. Voor visie dat per akkoord. Ineens no sap de 150 man. Ineens vergeet die memory stick klaar die crash. Nee, ik weet niet wie die mensen weer zijn hoor. Die 150 die vergunning verhuren aan de Guyanese. Only lies. Hey, Guyana fishery man, don't waste your time on this minister because never, only when he can steal, he will give you the license. Okay, Guyana? Dus enough call laude man, want de president Guyana op potat druk, want u belooft de man, mi wan she voor je play dat internationaal. Soort mafia, we play, want we play one big mafia, tak we city, maar next no city. Niks zo derm. Next uno man city. We play one biggie set man. Maar you know sabi, taki a heer ministerie view, LVV, nou ang, dus dan een watra ika schrijven op een pis papiera. Ministerie, LVV, dat teluka papiera, op een papiera, de is je wel lekti sa, maar ne besta moro. Wan ministerie say kadre na 50 man. 20 man. Met beleid no de. Ika ab 1000 man tapa ministerie. Et tekst man moro. Want yun nga tapis, we play one Machiavelli. Ja toch? Uno detak uno sap sa nga you, nga de familie fi, say poti. Want no da my fedgi directeurschap no. Yogi wa potwa man, assis gaya di wa potwa man. U feti era, u feti fu potwa directeur, maar beleid no de. Ja toch? Want deze moet weg en de president zegt Rokaji moet weg en Rokaji en nu wil Jogi directeur daar zetten. Nee, deze man is goed. Assisto, deze man is goed. Alles is goed. Maar er komt geen malle moer meer eruit. President schreef aan verkiezingen uit, hè, 23 mei. Ik kan schrijven aan president, aan natuur om me te schrijven, aan verkiezing 2023, je ziet aan natuur doen. Aan natuur aan karma aan zou bezig, daarom is sarwa matemiere aan dede of aan crepeer dat je jan lanti money. Je jan lanti money, de play jompo. Ano leuk era. Ano leuk. Dus u play u poku, u dansi. If na bailal we play, u play u bailal poku dansi, era. U play u poku dansi. Ja, Ashwin Adin, voorzitter NDP. Ja. Bouterse heeft gezegd, Ashwin Adin, voorzitter. Dus, jong, NDP. Dus, na zo vallen. Dat we hier online, Amsat Abdul, Yanni Simons, Bofa, Ricardo Panka, maar hier nog Bouterse. Isap Samodu, mogen bij want 32 stuks schaakbord. Dat op alle de schaakbord mo podema ning nanga sa im schaken. Want nanga de man disi lek Amsat Abdul, Yanni Simons, Bofa, Ricardo Panka na een aantal moro ete mo make de schaakbord mo buy de schaakbord dat mo prende nent op de man tapu. En je want Ashwin Adin, je mag alles hebben. Je mag ook heel Suriname hebben. Maar vergeet niet dat Suriname uit Surinamers bestaan. In elkaar kon, dat je ook Amazo Tromi voorzitter, of een nieuw voorzitter. Na zo'n roko no ina kondre. Dus een vrouw in Brunswijk vindt dat je maar 80 jaar.
Dan moet ik hier nou. Mopota Mandis voorzitter. Er zijn kernen. Er zijn resortbesturen. Verkiezingen moest komen. Wat kan de mika pot misdrijven tot op? Kan de mika trouw voorzitter van NDP toch? Ja toch? Kan de Patrick Kensen huis kapotelijk voorzitter schrijven? Dat is democratie. Maar je wat pot nomo. Als je in adin, want volgens mij, in een leesbak wan gita buku boom, want dan mag je vele buku zijn lezen, lek president, jongen, mensen van president beko verkiti. Chandrika Persat, je vergita president, dus we nog volga president is moro. Toch? Want hij pleit Machiavelli toe. Dat Bouterse, denk je, hij leest een boek Machiavelli. Dus ja, nee, morgenochtend gaan wij Ashwin Adin zetten. Ik heb geen moeite met Ashwin Adin. Even volk van Ashwin Adin. Even alle resort, naar alle de straatcoördinatoren van Ashwin Adin, met kwam verkiezing komen. En if de pot wan forma lek voorzitter, make de pot wan forma baga. Make de pot in. Dou sabi, sot richting NDP kom. Make strana man sabi, make wisrana sabi. Tak no, Jannie Simons is weer een tel. Toch? Wat hij tak over vorige regering. Ja, ze doen het niet goed. En de gezondheid dit. En de gezondheid dat. Zeiden jullie bij kritisch tot op je regering. 10 jaar lang. Amstad Abdul, er komt geen devaluatie hoor. Alles is goed. O mensen er allemaal tek bribinei baka. Dat je saksel. Je worong. Dat je komt baka. Kon leg uit, mek unu lek volk taki. Mek unu lek wisrana taki. Tak santoki, ne doe boom. Aya, nen kom baka. Huh? Mek unu lek volk. Maar uno! Want it, you know, te unu bo wini toch? Te unu bo wini. 2020. Isas ma betro vice-president. Abdul Ghafour. Abdul Ghafour betron vice-president. Dat pe u bigi backbody. Pe u bigi backbody. Dus uno sawe taki in NDP u libegi de trouwang. U libegi de trouwang sa op IT of 9 krifinga. Maar uno was 16 dot vinger. 16. A voet dotti, a anu voet, alles aan voet dotti. Dat je kon tegen volk, dat het gaat niet goed gaat. Wala mala. Hey, mi chocolade maasera. En if one kom baka. If bouta feni, dat awan potu baka, a bestuur wan potu baka, ondemocratisch. Teki ay lukus op sa. Check. Nang usek bela pede mau kom. Check u bela. Ida ka so man me kang abaweke a druk sam kisi opowisar na partij no. Check. De man is net taki. Maar de no wan uno. De man on shiba parlement. Uno begrijp asa ete. Maar we taplei aan volk. Ja, en we gaan hem zetten. Lobbywerken. Ja, hij is goed hoor. Hij is dit. Mek wan verkiezing kom. Mek alle de kernen stem. Dat even man upot wan Voerman. Even wan pot Ramon Abrahams. Even wan poti meneer Bouterse. Ugo stem. Maar ano luk era dan uno. Want ik kies den werkelijk batak ano luk. Era ano goso. Democratisch. Koluku tapaveld. Anders dan kan wisselen naar mij bij Tijgono. Maar ik laat mij klets met de kom. Laat ze komen. Laat ze komen. Laat ze komen. Na wisselen naar. Minister van LV, ja.
Dat nog maar gim aan tot op 50 miljoen. Me gwan niet keri waf dit die. Mi wan sap sot buru. Kies uit dat 50 miljoen ook toe. Me go dape. Ere? Dus trawiki mo nyambaka. LVV. HI. Mevrouw Dubai. Nu hebben we mevrouw Dubai. Mevrouw Dubai. 600.000 smile. 600.000 smile. En tangano. Sociale zaken. Luko me jari sociale zaken bestaan. Dat te me kies wan karta. Als mij dede 90% als mij dedek ba. Dat jouw minister dape. Na sociale zaken minister. Je beleid. No boere. Want lo mij klagen op een veld. Maar tangano. Sociale zaken. Toch? Want misi kabal libegwe. No ama te mi zei de aloegwe. Want mi sapta kama duasan. Na sociale zaken. De man chibra doshei. Dat tu sap tu. Minister. Ja toch? Want de man bari if you do. Wo yagigwe. Da ibele nyai toch? Ja toch? If you do, yagigwe. Maar minister. Je frustreert sociale zaken. Want je sens magwe nieuwe beleidsinzichten. Alle de ministerie. Wees je allemaal NDP'ers nieuwe beleidsinzichten. Die nieuwe beleidsinzichten van je deugt ook niet. Was mijn dede? Was mama kieswan dat er karta? Te wama no corrigeerde of te wan RR of wan DR of smana ook no contacti? Sana beleid. Minister Sociale Zaken. We bezuinig. Na zo oberreda Suriname? Na zo epotisme? Wat is zo moeilijk voor onderzoek van Libisma status? Om een jari aan ministerie bestaan. En tangano unesaptak in een straat of Arakaka straat of Pakira straat of Mohanlal straat. Nummer zoveel, wat pot is mijn libidape? Als mijn rok als mijn kon uit, naar 3000 nou. Man en vrouw werken hebben 7.000, 8.000, dan ik kon uit. You know sabi? Want het die we doen in erko auto, naar erko oso, erko kantoro. Ano sales era in een winkel. Ano in een supermarkt idere. Yes, era. You know minister sociale zaken. Hier net ook. Sociale zaken. A sociale zwakkeren. Maar het hoe dat bezig voor pot beleidsinzichten. Beleidsinzichten dood, niet dood. Beleidsinzichten over de berg, beleidsinzichten mensen die op me lijken. Families. Dat is man om kieswan dat rakata. Smana man paiki dressi moro. Mana 7.000, 8.000. Trawana ab money. Tralandbouwer dan naman ko uit moro. Want je wan minister LVV. Atat aprat 50 miljoen. Isap om een landbouwers klarik ba. You no sabi? You regeren no sabi? Smane ko uit moro. Tramu moro erg baka. Want de wereldmarkt heeft er ook 40 tot 60%. En we importeren, alles zijn we importeren. En onder broekers zijn we importeren. Als zoveel zijn we importeren. Want we gaan eBay, ja, maar monitor. eBay, Amazon, AliExpress, pap. Bestellen. Het komt aan, postpakket in moppo. Ja toch? Trouw bestel uit een van de karapassie Hugo Bosno. Trouw bestel soe, 20 per soe. Dan je moppo illegaal nog erbij. Dan heb je belasting.
We vergeten dat alasan ika volg. We vergeten dat alasan digital. We super stellen op wat tramaning. Usaba adres toch bij de sanego toch? Usab de man sego ticket toch? Na de bellen lekker naar de chaprahas en bestel de sanjunu. Want ze moeten in tel blijven. Net zo waren ze bij de NDP. Die bellenlekkers en die chaprahas. En nu zijn ze weer in de regering. Santoki. En ze gaan door. De man is spannen op wat die volk. De man is spannen no man. Net zo de banken. De banken is spannen. Mino kar bangi ne. Maar wat u bangi jana furban. En niemand van mina wama tak nomo de consumenten. Wat is dat tak nomo? Atu voor 2,5%. Maar bangi na gewoon 2,5%. Online banking. Bank bijvoorbeeld bank A in Suriname. Bank A naar bank B. Dan ben je gewoon 2,5%. En iedereen klaagt, iedereen belt. KKF komt niet op. VSB komt niet op. Want wanneer ze praten, want ze vreten van de regering. Ze vreten van een aantal banken. Dat maar net aki. Maar de ching ondernemer, de chima zijn hustle, nou also, keihard de moest bij de rente. Keihard de moest bij de 12%. En niemand zegt niets. Wel, Jereno. Te wat het probleem nou als we mekaar alla bangining zij voeren. Bangin nou financier wa also voor 20.000 of een grof $20.000. De fiches op papier de actie. Dat ik chari ma pe geboren tante. Grandma in India Afrika zet de papier zet de wasabi. Voor de financier wa also fi. Maar financier wa auto. Ja, 3D auto financier ba. $32.000, $35.000. Autofinancier ba, $60.000. Autofinancier ba. Maar financier wa also giwasma. Yo. Giwasma say roka woyo. Ane look. Dan mijn acties zijn op beleid. En niemand mag, regering mag zich niet druk. De naleden maken zich niet druk. Maar moeten alle ondernemers, alle partijen moeten 2,5%. Bank to bank. Niet eens in een pura money. Na bangi. En die pay 2,5%. Same zijn aan de bangi. Regels nog de mara. Centrale bank ne controleer mara. Unuk ching ondernemers, unuk chima alles aan tampai. We ook trangen dat de coronatijd verkoop nog de. Als man zijn make up stroop na o zijn serie, als man dat is die dat die, dat als man charen go owe go serie, dat je altijd sikkie man dat pena owe, ino maak serie para. En vast man eko uit aan 2000 gol, mekas man serie para, mekas man serie groeto. Zij je lullas man. Zijn er wel lullas man op de ministerie. Uno ma pai des man morabu. They want make this man say that you hustle. This man is furu. They put one siki man da pena away. U put one siki man na arbeid. And fuck this man up. Jullie mother, tante, MV tractora. Chocolade, Mars. Dat we klas dip chimang. Want dat tante is er para. Atrouw is er kuku. Atrouw is er bonjo. Dat ze mogen hier verkopen. Want is mij zoekt de money zijn de lena bank if pay. Want de bank if jana zo nemen. No a social return. Zo zat teki. Huh? If you come up cheaper yak a bank no a financier. Maar te weer ja sangat das. 3-delig en die wetty. Direct de maandje $20 miljoen. Of je moet nou een directeur voor een bangi, ama kanyang, direct een financiering de. Maar jullie hebben chimang, tegen een bangi jaso. Yo, volgens mij, ik puri her krosi. De knap na ngay bal, de lukamang,
takere no say wan shimoro, say wan sapmoro. Datama shi bal, datama loba bal. Tayera mano. We moeten het nog bekijken, want ik moet nog met de, weet je, de raad bespreken. Misap geval voor 2 jaar, mika wajari. Ja, we gaan kijken, onze hoogte is 2,5 miljoen. Alleen maar chocolade, mat zitten ze mensen te vertellen. Maar mo kleine bangi uit. Mino kaarten heeft de bangi eten. Maar omdat mi want zijn gedocumenteerd en mo potting. Mo potting op mijn page. Wa aantal bangi is er na nyam potis manomo. So if you were yasanga das, de wa ep you. Maar if you dek chik kritis, if you taksani, dat de wrak. Wa bangi is er internet overmaken 2,5%. We siki. Wa kirap chima. Dat we jullie ondernemers helpen met chocolade. Mars helpen jullie. Jullie vreten van het ondernemers. Jullie vreten van de mensen gewoon. Dan komen jullie lullen dat jullie banken mensen helpen. Wie? Met bejoenaren. We beginnen al mooi man. Is dat toch? If na sowaro ko ara bangi, mo nyauno ara. En mo pot ala de neef de bangi. Wan nono na met taka tu bangi, fuluku suma e furu. Rente ne klop, rente tap rente, buta rente, disi rente. Dene roko correct. Tegu bapa yu pai man, da sa no royer. De fino lupu je las hebaka. Yera man, je hebt niet betaald. Da ik bak pai. Da man no royer. Hey, we siki. Trabangi egi lening. Dat te dede, dat mij hora her money. Dan is je familie. Want je verzekeraar, waarom sabi, te kwam money naar bangi, je verzeker automatisch. Levensverzekering. Dus te je familie, of je padde, go luku fosi, go suku pode voor je toe. Ze stelen, dan is vrede voor een mansrefi. Zo breed bepaalde bangi eroko. Aantal bangi jairoko breed. Kan sap wansa en de klachten lijf uno era bangi. Maar regering, smai controleer de bangi. Smai luku de bangi se de mai doen aan potivolk. Smai luka bangi se doen aan de ondernemers. Go luku. Make the sorry. Make the sorry. Sade do. Want controle moest de presito. Want dan heeft je op een bankrekeningnummer. En daarom heb ik begrepen dat mijn hormonie nou zo. Want if je make money naar Western Union over, tap zo maar je pay $20 noemen. Na bagi je pay $180. Small long wa Western Union ja. No pas me begrepen. No pas me begrepen. Zij is mijn hormonie nou zo. Na de romas aan de bangi je doet. Wat landbouw rompot, wat een landbouw moest vullen bijna 1000 papieren. Ik doe landbouw, aman apoti man, man begrijp de verklaring. Minimaal lees de verklaring de man. Alle soort verklaringen de landbouw moest vullen. Waar heb je genomen? Wat ama abe grong. Ik kan go luku, ik kan go na samen prani. Amam ko veel walor chocolade mars papiera juno. De filuku de bangisma. De weranga yasanga das play lo hebi fala. Taka gestak u abde fanodu. Esma no pot bangina bangi uit uno demoro. Bestaat de bank ook niet meer. Even regeren boom. Smanellen mo na bangi. Dalek een bepaalde kondre. A bangi knap dape. Dan rente staat er een gisma. Want niemand heeft de bank meer nodig. Maar nee, ja, alak bijna aantal de bankemployés, nee, je hebt me van nodig. Mine doe niks, mine gado. Dat is zo'n ondersteun ondernemerschap. Zo'n ondernemers naar UNO. Ja, en een geweldige ondernemer.
Zo bullshit. Niets kunnen jullie. Ja, ik zit al 35 jaar in de bankwezen hoor. Ik ken heel veel slagen van de bank. Je weet geen moer. Je weet niet eens hoe een ondernemer denkt. Je weet niet eens hoe een tomaten wordt geplant. Dan 32 of 35 ben je bij de bank. Oh, rotzooi. Vertel het aan je tante. Is dat toch? Trawiki of wat heb ik banang aresani. Mio pot de papers voor de man zijn kami. Bangi 20%. Mi obigi script briefigo ala say. Dat mi was subside if na online bank if got say de pa 20%. Hoe sanning? Door dat corona bedrijf heeft broko, bedrijf heeft fado. Moleru no. Moleru me fight die dingen. Lek van me fight EBS. Net zo me fight ontunu. They no miti talk. Des mano chasangi kom. They no sabi. Tap na nga furu. Iedereen heeft de bak nodig, mana. Im stap van promil. Lek van EBS. Bij een furu nu. A kostprijs. Bank begin uit te rekenen met kom. Als moet charik waar rechter. Je mag sabi. En de consumenten naar de Kamer van Koophandel, naar de trouwen, de billenlikkers, zijn pleilijk de man die organisatie, zo zo die eigen belang. Alamala mo bespreek, wan voor wan. Walamala. We beginnen tegen nu. Mensen, ayure gwe. Ayure gwe. Ah ja. Kan me soms ergeren met deze gasten. Maar sanego, smai klagen, smai kree, maar moet hij gewoon wansani, u stand by die morgen verhoging. Oli ogwa lok toe, telesur ogwa lok toe, watra ogwa lok toe, middag watra onredelijk ete, koluku, wa losan ogwa lok toe. Containerprijs opbaka. Dus toshi de perte 80 golu taparek dalet. Onoms kreki. Teshi dat bepaalde product is onbetaalbaar. De omluku schrijf in een spiegel. De omluku zou het doen. Want alles zou zijn met taki wat aantal mij kost me. Maar teki ay luku zou op zijn. Dus, bon, dat kwam toe trasan eten. Maar mensen, nog bedankt voor het volgen. Blijf mijn video sharen. Ik denk dat ik moet change. Want ik wil nog takino. En ik denk dat ik bakat 1 week of 2 weken. Mes doen op een tra locatie. En moest doen aan een toeman. Mek de colleg uit. Want dan op gerst ik naar mijn wang. En taki. Want er moeten ook andere mensen met de collega uit, met de collega wisserana uit zijn play. En mo karma aantal minister en a keihard, mina gewoon keihard mo acties aan. If you are directeur, of you are no directeur, if you no come, mo nyami tapa programma. Jere, if mo karen, isa ito ook, hele mena mi wa karen asmadis mi wa kwate nenge kara LVV baya. Tanya, en a esta was a mokari. Abe takrusani. Maar meer tak ero kotranga. En hoorde een vrouw dape. En a saba. Saba vrouw de kare. Tanya lewanyuno. Voor mij na eerste was ook in mijn programma. Maar ik zeg, kom look even op guts. Maar meer tak nog een vrij postig vrouw. Maar mijn loop vrij postig man. Dus bij dit tak mo kare me ka collega uit. Tak want de hele meer Tanya. En Tanya heeft dit gedaan. En Tanya heeft me laten wegjagen. Ja toch? Dus toen kar was maning, dan moet ik heb chimoro mooi no. Dan is mijn adviseur tot toch. Hier na nakusi. Ko drayas hani. Ko kades ma. Ko si saya taki na true. Das mo setwa sani ko, bako si kwap chi donatie baga. Maar wat tomatif mi say ef mi, dan mo setwa mooi studio ko.
Dan make them a contact Newara. Dan we karen Newara sensation. Ja, dat toch sensatie bij Newara. Maar ik heb me tek bodyguards toe. Ik zei, ik moet veiligheidsmannen hebben, want in de fetti. Ik zei, je weet nooit, hè. En ik zit aan zijn boom. Maar meer dat ik Tanja loopt fetti, dus dat ben ik eerste veiligheidsman aan mijn pot voorzien. Ik moet ook mezelf beveiligen. Dus, Koluku. En dan, wat jaren trafasi. Ik hoop dat ik een weekje is een soort studio zou zijn bezig. Wat apparaat moest komen eten en als apparaat komt dan kan je go live op een systeem en dan kan interview 2-3 maar tegelijk. Blijf aangestemd, share een video dus en ik hoop dat je aaneng van nature dat ik dit trouwens bakken. Ciao ciao lobby. Voor allemaal buitenlanders een goedenavond, goedemorgen. Trouwens, na manteng ba, want in de Filipijnen na manteng we ook ba. En hoe hoor strefi? Want op tranga, want sane waka komi tu ete. No na trailer ay draai, maar no dan na show, dan na film. Er een film ploeg jata? De familie eerste film mek ik ba. Hoe hou ik mezelf voor de gek? Is dat, hoor me stref als foto. Een film mek ik ba mensen. Bollywood. Dus Koluku, zijn film dat hij doet, maar intussen unom ik ook eigen film. Bondro wat hij kon trangen. Ciao ciao.